So, we zijn hier terug. Tot deze geschichte met Isaac Thiessen. We waren hier nog een vertalen van jou. Hij is nu zo 23 jaar oud en woont in de States. En al dit wat hij nu beleeft, dan weer hij rond 23. En voert alleen am tractor en zijn leven weer vastgedraaid, zo te zeggen. Maar door am radio vangst du bij een boodschap. Oder wat zei je laatste mal? Ik wil ganz in de einde gekomen. Ik wist gar niet meer hoe ik met mijn leven gaan zal. Ik voelde me zo, ik wist bloß gar niet waar ik weer zal. Dat geld wat ik verdiende, dat reed nog niet gaan. Wegen drinken en drugs en al dat. En ik voelde me zo in de einde. En ik voelde me alleen, ik voelde me wertloos. Ik wist bloß niet meer wat ik zou doen. En dan vond ik aan een christelijke radiostation te horen. Wenn ik aan radio weer hoorde, dan kwamen de christelijke Leute. En ik hoorde, en als die Leute dan niet sterk werden, dan kwam er een boodschap. En dat weer in Spanisch. En dat weer zo'n fijne boodschap. Die prediker die redt allemaal van wat Jezus voor ons gedaan hat. Hij zegt allemaal dat Jezus der heeft al onze zinden, al onze schuld heeft in Kreuz gedragen. Der is voor ons gestorben. Wenn wir het geloven, wenn wir het aannemen, dan merkt hij ons vrede, der ändert ons aan, der geeft ons vrede. En zo predigt hij. En ik hoorde de boodschap verlegen. En zum Anfang mir merkt dat plus nog schuldig voelen. Ik voel me zo doel en ik wist niet gelijk wat ik zou doen. Maar ik, jede dag vang ik aan dit radiostation te horen. Ik weet al niet gelijk hoe lang ik dat allemaal al gehoord heb. Maar das prediger, die merkt het allemaal zeer klar. Hij zegt, Jezus is gekomen om ons vrij te maken. En hij zegt, der is gekomen om ons vrij te maken van drinken, van drugs, van al dat slechte leven. Als du murder bent, wat immer du gedaan hast, dat heeft Jezus alle betoeld. Wenn du Jezus aanneemt, dan merkt hij die vrij. Dat is die du predigen daar. Wat deed hij dat? Een staat hoor ik. Ik meine, dat weer nu op Spanisch en steht op Duits, maar wat deed hij dat? Had hij am leven weinig nu zijn, dat het eenmaal zijn gehoord had? Nou, ik had voor jaren niet nu gehoord werden. Ze hadden me eerst einmal geleerd dat Mexikaner dat weer Weltmenschen. En zum Anfang zei ik dat hoorde, dat ik dacht, dat dat werkelijk een christelijke prediger would zijn, dat we hier Mexikaner. Dat we in de States, aber dat we hier weer Mexikaner zijn, dat we in Spanisch. En ik geloof dat zei dat aan zum Anfang van, ik van klein aan geleerd werd dat Mexikaner, dat we niet Christen. Maar mir werd het zo interessant wat er zei, dat mir ging te horen wat er zei daar. En Amadala vond het aan in mijn hart te arbeiden. En wat een dag, ik had waar een zeer fijne boodschap gehoord. En de prediger had het waar hij gezegd, Jezus is gekomen om die vrij te maken. Die kon die vrij maken van wat immer die veel vrij te maken. En dit we alle op de stap am tractor een lange stunde, hoeveel stunden een dag voets am tractor haben? Oh, ik heb eens maar 20 stunden een dag gemerkt. Na een stoot geslopen, aber dat weer zelden, maar ik 20 stunden, aber ik heb 20 stunden een dag gemerkt. En door heeft het veel tijd om zo wat de stad hoort. Ja, en ik had een zeer einfach het gebed een dag en dat ändert mijn leven aan. Dus prediger had waar hij gepredigt dat Jezus kon die vrij maken. Jezus is gekomen om die vrij te maken. Was de boodschap thuis weer, mijn gebed weer, ik zei God, wanneer dat zo is wat deze prediger zei, dan maakt mij vrij. Ik wil vrij zijn. Dat is wat mijn gebed weer. En toen kwam die zo'n vrede in mijn hart. En ik wist dat ik zijn vrij. Nu wist je dat? Ik wist dat ik zijn vrij ben. Ik kon het niet gelijk zeggen wat het deed. Maar er kwam vrede over mij en dat kwam in hart en ik wist dat dit is van God. En ik weer vrij en mij ging dat zo schijn, ik vond die aan te juchen. En dan dacht ik zo, ik zijn eeuwig geschoten werden. De mensen die reden allemaal van, Jana is eeuwig geschoten. En nu dacht ik zo, nu zijn ik eeuwig geschoten. Maar mij weer klein dood. Mij ging dat zo schijnlijk zo goed. Ik had dus een vrede in mij. En ik wist dat Jezus heeft mij vrij gemaakt. Dat is mij klein dood wordt, maar ik ben vrij. En ik weer vrij. Zo'n vrede had nog niemand en die niet mal gesmaakt wat dat weer. Nou. En mij ging dat zo schijn. En ik had niks. Ik weer ganz bankrot. Ik had niet eindoelen. Ik had geen geld. Ik had niks. Maar dat weer mij niet klein dood. Dit wat ik nu had, dat weer genoeg voor mij. Dat ging mij zo schijn. En ik had deze vrede in mij. En ik wist dat. Ik ben vrij en ik weer vrij ben. Ik ben niet eenmaal meer van drogen geven. Ik ben niet eenmaal meer van een piste geven. Ik blijf op performen. Ik schofte. Ik schoof er de meeste dagen nach. Maar nu ik meer het schijn.
En ik schofte, en ik wist dat ik nog waar te wat kom. Ik wou mijn frische voort kopen. En nu blijft mir dat geld zijn voor alle eeuwen. Ik deed best dat neueste kopen, dat andere dat zeefde ik met taub. En dat duurt niet zo heel lang, dan hoor ik zoveel, ik kon mir een kooi kopen. Ik kon mir een fijne kooi kopen, beeldig, die wil niet zo duur. En dan schoof ik nog een beetje geld had en ik weer uit om terug naar Mexico voor. Nu was zware reizen, zijn es was terug naar Mexico reizen. Ja, ik reis waren 3, maar ik wist niet ganz genau, waar ik dit moet weer ontrafen. Ik had niet een brief gekregen van mijn novia. Ik had een brief geschreven, die had geen 3 geschreven. So du dachtest, dat wir vielleicht alle auf. Ik dacht zo, dat is vielleicht daar. Ik wist niet wo ik een brief gekregen had, maar ik wil het uitvingen en ik kwam 3. En ik weet het nog, ik kwam daarna 3. Ik voer dat wagen, ik voer daarna en ik voer een paar ik 3 weer. En ik kon het meest niet afleuren, want dat weer meestal morgens, waar ik waar 3 bij de 67 weer, bij het paradijs waar ik dan woonde. En ik kon het meest niet afleuren, maar dat wordt zo over zijn, want ik wil naar mijn novia voor en ik wil zijn wat het we doen. Het fing als die nog wordt aannemen, nog helemaal frisch. En ik voerde aan dat we nog mijn rootsmatten die daar worden en dat die nest dan weer de buiten en de nachtschaft en de konen en dan weer aan het koud. Zegt dat voets dat dit weer een andere Isaac? Ik weet niet of dat wat je zijn gaan, maar ik geloof dat kan het volgen. Dat wordt het. En dan fangen we dan aan te vertalen, we in de brieven alles en dat we krijgen ze had brief geschreven. En er weer niet einer daar aan gekomen en ik had brief geschreven, ze had ook niet aangekregen. Verdomme mal, die weer alle eens voor 6 uur gebleven. En wenn ik nu terugdenk, ik geloof dat als God zijn plan was. Mij gans, dat ik weer gans in de einde kom, waar ik me niet meer roet weten daar, en dat ik me weer hand geven. Dat ik weer Jezus gaan leren. En de Bibel zegt dat wem de zin vrij merkt, der is werkelijk vrij. En die vrijheid, die heb ik toen beleefd, in Trachterbaan. En ik kon het nog voelen, wanneer ik ervan vertelde, ik kon het nog voelen, wat dat voor een vrijheid is. Dat is levenstijd bij die gebleven. Dat is levenstijd bij mij gebleven. En dat is wat vandaag allemaal te veel met die top komen. We allemaal met die top komt die wat aan. En dat is een grote vrijheid. Nou nog, zei je nog een beetje meer van dat, dan hast du die boodschap die je hoort, hast du nog mal kunnen uitvingen, wer van wo dat kwam, wer die predia weer, wo dat radio weer van wo dat kwam. Ja, dat is een zeer interessante geschichte, was ik tot alle heb genomen. Dat weer een Pedro Emiliano. Dat is wat de heiden daar, en ik had den zijn naam en denk gehouden. Dat is een predia zijn naam. En ik had verder gezegd aan internet, en eens was ik den 8 jemels wat fijn, ik vond den never. Maar dat zijn nu vielleicht 5 jaar 3 ongeveer. Dan vielleicht een beetje, maar ik weet al niet krijg de jaren. Dan wie ik op een event, wo de gepredigt wordt, op een Spanische event. En toen had ik de gelegenheid mijn zeugnis te geven. En nu vertaal ik mijn zeugnis door, ganz hard had ik dat gemerkt. En ik had Pedro Emiliano zijn naam gezegd. Dat den had ik weer met hem geloven gekomen. En nu dat een event, daar kwam een missionaar naar mij. En zei ik, weet je wat, ik kan Pedro Emiliano. En ik had den zijn contact. Maar dan, ja, nee. Dan heeft hij met den zijn contact. En dan check ik den WhatsApp. Vroeg ik, zei Pedro Emiliano weer wat, dan weer naar 30 jaar 3. Dat wordt nu 30 jaar later dan al zijn, je was. Ja, wat ik den contacten, dat weer dan krijg 30 jaar later. Dan contacte ik den en vroeg, als hij Pedro Emiliano weer wat eerst allemaal en Odessa had een radiostation gehad en wat je gepredigt had, dan zei hij, ja, ik zei dat. Dat is einfach interessant, wo dat dan wieder kan je hier nog mal trafen? Wat hier passieren daar, en dan zeg ik dan, ik kan een testimonie wat ik die wil vertellen. Oké, zeg dat, schrijf me die testimonie, en dan vertel ik aan die geschichte, waar ik hoor op van radio te horen en waar ik weer zum geloven gekomen, wat God in mijn leven gedaan had. Ik schrijf in een WhatsApp. En daar hoor ik dat. En dan weer de man opgespeeld. Den ging toch koud, die weer geschafft, en die zei, ik wil me met die trafen. Ja, dan moet ik weer zitten. Hij zei, hij schrijft me zijn location, waar hij woonde en alles. En ik voel met mij maar, dat ik ga naar Odessa. Du traf je ons. Dat is nu vielleicht 5 jaar 3 oder so. Ja, dat zijn ongeveer 5 jaar 3. En dan voer ik naar Odessa.
Wir trafen uns da für einen Tag mehr hin. Hij hat noch einmal eine Radiostation, wir fuhren durchhauen, hij weiß mir dort. Maar nu zei al daar dat je ally was. Ja, nu ist das auch ein ouder Onkel. Ich weiß nicht, nu Luther hat nicht mit dem mal geredet, aber das wir ein ouder Onkel und der wir Säuerschaft, und sie sagt, hij hat mein Testimonial, was ich anvertraut habe, dort hat er in den States noch doll Radiostations geschickt, wenn das wie in Spanisch. Also die spanischen Radiostations in den States, da haben meist alle den Testimonial ever gesagt. Nu hadden nog sehr viele mehr duizenden Menschen noch gehorcht. Ja, das war das hab ich getan mit diesem Pedro Emiliano. Und dann wirst du hier, dann bleibst du dann wieder hier in Mexiko, wann das hier der Mial, der will die nu wel ich haben hier, und was schafft das dann wieder? Ja, was wir dann deuten, dann fange ich an eine Kirche zu fahren. Und wir deuten dann taub, ich nahm dann mit Novia mit, ich hatte nu einen fertig, und wir fangen an eine Kirche zu fahren. Und das geht nicht so lang, und wir durch Unjahrreich, Torfunjahrreich, wir deuten zu Torfunjahrreich waren. En ging dat alle daar, leiden aan stoffen. En na een jaar later is wat dit alle passieren, dan befrieden wir uns. Dat is interessant, wat mij nog interessiert is, wo du dann als een jong damals abgelernt wirst und nur der Arbeit eine Chance dann hast. Und aber nu later wohnt je in der Gegend, wenn du nicht mehr dort zu tun hast, aber dann habe ich ihn befriedet, wohnt je dann meistens von Anfang an der Gegend, von 14 oder Tideva. Ja, wat er passieren dat, ik schoof einmal für Patatis. Voor daar had ik like 5 jaar geschooft. En die fuhren dan naar Canada. En dan leuten die ons in dat huis wonen. Ik woonde daar in Stad allein, maar we ons befrieden. Dan woonden we door, hebben we like 5 jaar gewoond in de 67. Über den koffie ons een steinere koffie ons door en bloß een lager lot. En bieden door een huis op. En nu hebben we al 31 jaar wat we al hebben in steinere gewoond. Gott hat die Seier gesehen, die eine Familie gesehen, die haben eine schmacke Familie. Ich kann da auch, und das ist bloß bitte eigentlich, was Gott geschafft hat in dein Leben. Du hast noch viel mehr zu vertrauen, das kommt Luther noch mehr, weil du kannst mit den einen Eltern könnt in Frieden kommen, Luther im Leben, dort alle kommt Luther noch. Wir können das nicht alle zugleich vertalen, all die Heilung, was da passiert ist im Leben. In dein Leben und all unser Leben kann so viel Heilung passieren. Was du nur noch wirst gleich zu sagen, von wo hier an den Anfang merken mit jener Familie und alles, wo das dann wieder ging. Ja, da würde ich gleich, das nächste Mal, wenn wir, würde ich gleich von dir vertalen, würde das wieder gegangen. Ook waar ik met mijn papa zijn vriend geworden. Dat heeft zeer lang jaren geduurd, dat ik en mijn papa mijn vriend worden. Maar we waren dus nog een zeer goed ding wat er passieren. Dat is nog een zeer schöne Geschichte. Ja. We freuen uns halt für dort. Ich kann auch nicht lüren zum dort hier. Und seht ihr seht, wenn ihr das hört, Gott hat das an unser Harte schaffen und meint, und sieht, und jene alle. En we hebben lust dan een horretje dan oppassen wieder. Ziet je zijn.